Ja, dames en heren, welkom bij deze toch wel heel bijzondere aflevering van Venray in Bedrijf aan Tafel. Want het is de 25e uitzending, dus we hebben te maken met een klein jubileum. Het is ook alweer het 5e seizoen dat we dit programma gaan opnemen en uitzenden. En we zijn blij dat u weer allemaal kijkt. Ook vanavond, ja, er mag geapplaudiseerd worden. Ook vanavond, zoals u dat gewend bent, weer vanuit Asteria. Ik ontvang hier aan deze tafel weer 3 ondernemers die komen vertellen over hun bedrijf en wat hen bezighoudt. Ja, en onze eerste gast, dames en heren, dat is Erik Peters. En het volgende, Erik, wil ik eerst even tegen de mensen vertellen. De Volksuniversiteit Venray, want daarvoor zit je hier, die breidt haar activiteiten uit met maatwerkcursussen voor het bedrijfsleven. En nieuw is onder andere de Pensioen in Zicht cursus. En jij weet er alles van. Erik Peters, dames en heren. Even voor de mensen die de Volksuniversiteit Venray niet kennen, kun je kort uitleggen wat jullie doen, waar jullie gevestigd zijn? Nou, Volksuniversiteit Venray bestaat inmiddels ruim 25 jaar in Venray. We zijn gevestigd in de Klokkert, de bovengebouwen, daar hebben we leslokalen. En wij verzorgen voor een zo breed mogelijk publiek tegen zo laag mogelijke kosten een enorm aanbod aan cursussen. En dat doen we al erg lang, zoals ik dat zei. Maar doordat de subsidies de afgelopen jaren afgenomen zijn en inmiddels helemaal zijn komen te vervallen, moesten wij onze doelstelling laten varen en zeggen van ja, kunnen wij nog wel cursussen blijven bieden tegen die lage kosten. En dat is bijna onmogelijk, ook al zijn we een hele lean organisatie. Maar het is toch gelukt, want jullie hebben iets bedacht. En we hebben iets gedaan. Dat ga je ons nu vertellen. Want hoe komt het dat er toch cursussen aangeboden kunnen worden? We hebben iets bedacht en dat gaan we nu proberen in de praktijk te brengen. Wat wij gedaan hebben, is zeggen, wij zijn een organisatie die op zich als organisatie klein is, maar een enorme expertise heeft aan deskundigheid van docenten en dergelijke. Waarom zouden we die expertise nu niet aan gaan bieden aan het bedrijfsleven? Ik kom zelf uit het bedrijfsleven. Ik weet de vragen en de noden die er zijn binnen het bedrijf. Dat er snel geschakeld moet worden. Dat veel grotere opleidingsorganisaties niet kunnen schakelen zoals het bedrijfsleven dat graag wil. En dan denk ik, hé, dat zou een gat in de markt kunnen zijn. Toen hebben ze gevraagd van, goh Erik, jij met je ervaring en je netwerk in het bedrijfsleven in Venray. Ik draai al een aantal jaren hier in het Venrayse mee. Zou jij eens kunnen kijken of er openingen te maken zijn dat wij cursussen kunnen leveren aan het bedrijfsleven. En dat is wat er nu gaat gebeuren? Of gebeurde dat? Het gebeurt al. We hebben vorig jaar een aantal talencursussen neergezet met veel succes. En ja, hoe doen we dat? Je krijgt op enig moment een vraag van een bedrijf en dan ga ik er als eerste op af. Ga ik luisteren van jongens, wat is jullie doel? Wat wil je bereiken en hoe wil je dat bereiken? En hoeveel tijd heb je daarvoor? En als ik dat in beeld heb, dan zoek ik daar een geschikte docent bij. En die docent gaat aan de slag met of de cursist, individu of meerdere. En die gaat kijken van wat kan ik voor jou betekenen. Het is echt maatwerk. Helemaal maatwerk. En tot hoe ver gaat dat maatwerk? Gaat heel ver. Heel ver. Ik kan een voorbeeld geven. We hadden een gereedschapmakerij en die gaf aan, wij gaan steeds meer zaken doen met klanten in Duitsland. We hebben een aantal techneuten, prima techneuten, maar zijn niet gewend om te communiceren met Duitsers. En dat is het makken. Wat hebben we gedaan? Zijn we gaan zoeken naar een goede docent erbij. En die is met die mannen aan de slag gegaan. Maar die is dus niet naamvallen gaan leren en dergelijke. Die is gewoon gaan kijken, waar zijn jullie in de praktijk mee bezig? Hoe voer je een telefoongesprek met een Duitse klant? Hoe interpreteer je de tekeningen, de technische terminologie en dergelijke? Dus en er zijn zelfs werkoverlegvergaderingen in het Duits gehouden. Op die moment raakten die mensen ook over hun schroom heen om Duits te kunnen spreken. En ze hebben nu rechtstreeks contacten met een Duitse klant. Ja. En wat duidelijk blijkt is inderdaad dat dat echt een stuk maatwerk is. Ja. Wat jullie ook doen, en dat is ook waarom je hier aan tafel zit, ik refereerde net al aan in het inleidingje, is dat jullie ook een nieuwe cursus hebben ontwikkeld. Die heet Pensioen in Zicht. Ja. Pensioen in Zicht. Ja. Voor welke doelgroep? Ja. Plat gezegd noemt men dat de PIS-cursus. De PIS-cursus? Ja, dan weet iedereen waar we het over... En PIS achteraan met een Z, dames en heren. Ja, met een Z. Ja. Maar
De cursus op zich, dat is niet nieuw, die bestaat al veel langer. Alleen hebben wij gezegd van, dat zou een product kunnen zijn wat wij ook kunnen bieden aan het bedrijfsleven. Het is natuurlijk Want dat gaat ook echt puur over het bedrijfsleven of is die ook geschikt voor particulieren? Hoofdzakelijk bedrijfsleven. Dus de medewerkers die werkelijk met pensioen in zicht zijn, die worden dan mogelijk betaald door de werkgever, een cursus aangeboden. Waar kun je mee geconfronteerd worden? Hoe ga je om met de tijd die ineens gaat? Je hebt vaker bij de sport wordt ook wel eens gesproken over het zwarte gat waar je in valt. Er zijn mensen die gewoon tot hun 65ste alleen maar met hun werk bezig zijn. En thuiskomen en dan ineens van en jullie zorgen er in ieder geval voor dat die mensen wij willen ze laten ontdekken wat de kansen en de mogelijkheden in de derde helft van hun leven zijn. En dat is belangrijk. Even tot slot een klein beetje samenvattend. Het is dus voor heel veel bedrijven interessant om met jullie contact op te nemen als het gaat om een leervraag die ze hebben. Ja. Want jullie bieden maatwerk. Mensen die pensioeninzicht hebben, die moeten zeker bij jullie aankloppen. Ja, dan gaat het dus om echtparen. Ja. En dat zijn groepen van 8 echtparen. Die zijn dus 3 dagen intern in een locatie hier in de Witte Hoeve bijvoorbeeld. Inclusief overnachten en dergelijke. Want dat is juist belangrijk. Die saamhorigheid van samen denken over hun nieuwe toekomst. En waar kunnen die mensen zich melden die daarin geïnteresseerd zijn? Als ze het voor elkaar krijgen dat een werkgever het moet betalen, moeten ze bij hun afdeling personeelszaken zijn. En anders kunnen ze ook rechtstreeks bij ons contact zoeken. En dan zoek ik wel contact met de afdeling personeelszaken. Lijkt me helemaal goed. En als mensen dan nog vragen hebben, ik heb gehoord dat jij daar fantastisch over kunt vertellen. Goed zo, dankjewel. Dankjewel, Erik Peters. Merci. Binnenkort zijn er in de evenementenhal tal van feestjes te vieren. Maar het feestje waar ik nu specifiek op doel is de jubileumeditie van de Ondernemersvakdagen die op 6, 7 en 8 oktober aanstaande gaan plaatsvinden. En daarom zit hier bij mij aan tafel Robert Hoelen. Welkom Robert. Dankjewel Rob. Voel jij je ook al feestelijk, Robert? Ja, ik voel me toch wel feestelijk. Ik Want? voel me ook wel erg druk. Het is natuurlijk een aanloop naar zo'n jubileumeditie die over 4 weekjes plaatsvindt. Is het heel erg druk, maar het gaat goed, dus ik voel me feestelijk. Want wat is jouw rol vanuit de evenementenhal als het gaat om de ondernemersvakdagen? Vanuit de evenementenhal ben ik eigenlijk voor ondernemersvakdagen eindverantwoordelijk voor de gehele organisatie. Dus dat begint eigenlijk van concept tot aan de laatste stand die ingetekend moet worden. En natuurlijk op de beursvloer zelf ben ik het aanspreekpunt. En daar ben je een heel jaar mee bezig zo'n beetje? Nou, daar ben ik geen heel jaar mee bezig, maar daar ben ik wel een maand of 8 mee bezig. En dan natuurlijk niet fulltime, want we hebben nog meer beurzen. Ja. Maar deze beurs heeft dit jaar wel veel tijd gekost, maar er komt ook iets heel moois te staan. Ja. Kun je de kijkers eens uitleggen die nog nooit bij de ondernemersvakdagen zijn geweest, wat ze daar kunnen aantreffen? Hoe ziet dat er daaruit? Je zou het eigenlijk kunnen samenvatten. Het is een business-to-business netwerkbeurs voor het MKB. En het idee is eigenlijk dat een bedrijf dat op de beurs staat voor ieder ander bedrijf kan werken. Dus wat staat daar? Veel dienstverlening. Denk aan ICT, marketing, personeelsvoorziening, catering, dat soort bedrijven. En die presenteren zich eigenlijk aan dezelfde soort bedrijven, branchebreed. Dus ze hebben bijna eigenlijk geen publiek nodig, ze hebben elkaar. Nou, dat zeg je gekscherend, maar in feite is dat deels wel zo. Dus het is niet alleen de exposanten die richten zich niet alleen op de bezoekers, maar zeker ook op elkaar. Dus dat is ook een belangrijke doelgroep voor de standhouders. Het is een jubileumeditie, het 5e jaar. Volgens mij betekent dat ook dat jullie wat bijzondere dingen gaan doen. Kun je daar wat meer over vertellen? Daar kan ik zeker wat meer over vertellen. Als we kijken naar het vorige jaar, dan was dat van de 4 edities die we tot nu toe gehad hadden. Tot dan toe was dat zeker niet de beste. Dus we hebben daarna een hele grondige evaluatie gedaan. Veel exposanten gesproken, zelfs een officiële adviescommissie opgericht. Met daarin 6 ondernemers en samen met hun eigenlijk een deels nieuw concept geschreven. En dat varieert eigenlijk van heel simpel nieuwe openingstijden tot een nieuwe indeling van de beursvloer. Tot een nieuwe programmering van side-events, een groot openingssymposium. Want side-events, leggen ze uit aan de mensen, wat moeten we dan aan denken? Ja? Bij deze beurs is heel belangrijk dat het niet alleen om de stands gaat, zeg maar ook om een stukje kennisoverdracht. Dus we hebben heel veel sprekers in verschillende evenementen gebundeld. En die zorgen voor een stukje kennis en inspiratie voor de ondernemer. Dus zo'n side-event, dat kan het openingssymposium zijn, dat kan bijvoorbeeld ook de Business Club Night zijn die we op woensdag organiseren. En dat is zeg maar een extra evenement tijdens de beurs. En dat is alleen voor de exposanten of zijn andere bezoekers daar ook welkom? Dat is voor beide, ja. Dus, want die Business Night, daar gaan jullie forum organiseren? Ja, klopt.
En dan zijn volgens mij ook hele bijzondere gasten voor uitgenodigd. Ja, nou als je een beetje van voetbal houdt, wel. Okay. En dat doet de gemiddelde ondernemer wel. We hebben onder leiding van die Business Club Night, ik zal eerst even vertellen wat het inhoudt. Ja. We hebben de afgelopen maanden heel veel businessclubs uitgenodigd voor die avond, die met hun leden de beurs gaan bezoeken. Uiteraard kunnen dan individuele ondernemers de beurs ook bezoeken. Maar die groepen, die komen zeg maar met z'n allen en hebben daar een hele leuke avond, kunnen daar netwerken, kunnen daar een meet-and-match event ondergaan en we sluiten af met de Business Club Night, of sorry, met het Forum moet ik zeggen natuurlijk. En dat houdt eigenlijk in dat we onder leiding van Maurice Graaf, de oude voetballer, 3 directieleden van voetbalclubs aan het woord gaan laten. En dat zijn Marco Bogus van VVV, Bart van Engen van NEC en Toon Gerbrands van PSV. Dus dat is toch wel een behoorlijk grote naam. En daar zijn we eigenlijk blij mee dat we die hebben kunnen strikken. Ja, en waarschijnlijk inderdaad dat daar mensen wel op af gaan komen. Ja, daar gaan we wel vanuit. Maar je zegt de beursvloer is heel anders ingedeeld. Ja. Was dat nodig? Wat gebeurt er dan? Waarom is dat? Ja, omdat we toch wat meer beleving willen toevoegen en ook ieder jaar natuurlijk willen vernieuwen. Dus we krijgen nu een centraal groot beursplein waar ook diverse netwerkborrels plaatsvinden. En wat eigenlijk ook helemaal nieuw is dat we de stands ook anders gaan indelen en eigenlijk een deel van de zijwanden helemaal weglaten. Waardoor het veel meer een open karakter krijgt en mensen wat minder in een hokje staan. Dus het krijgt eigenlijk een heel andere sfeer. En ja, er worden nog bijvoorbeeld een aantal zaken toegevoegd zoals een beursmotivator. Dat is eigenlijk een nieuwe benaming, het woord bestond ook nog niet. Dat is een persoon die een aantal dagen aanwezig is en in de gangpaden mensen met elkaar probeert te verbinden. En ook een soort presentator is om nog een stukje entertainment mee te geven. Nou ben ik benieuwd wie die beursmotivator gaat zijn dan. Ik heb wel een idee. Ik zal het nog niet verklappen. Nee, ik ook niet. Wat hoop je nog meer te bereiken met deze veranderingen? Sowieso natuurlijk een dijk van een 5-jarig bestaan neer te zetten. En van de wat mindere editie van het vorige jaar doorbouwen naar een nog grotere, naar jaar 6, 7 en 8. En wat is groot? Want hoeveel exposanten heb je op dit moment al? Wij zullen waarschijnlijk uitkomen, want we kunnen op dit moment een redelijke schatting geven. En we zijn natuurlijk al wat langer bezig. We zullen denk ik rond de 130, ik denk zelfs over de 130 exposanten uitkomen. En als je kijkt dat we er vorig jaar 94 hadden, is dat natuurlijk een enorme groei. En dat wil je natuurlijk graag de komende jaren verder uitbouwen. En stel dat er nu ondernemers kijken en denken, hé, waarom heb ik me nog niet aangemeld? Ja. Kan dat nog? Nou, dat hoop ik dat ze dat denken. Ja, dat kan nog. Er is altijd nog wel een enkele stand te creëren, dus ze kunnen zeker contact opnemen met de evenementhal. En aan hoeveel bezoekersaantallen moet ik denken? 4.000 tot 5.000 zullen wij er over de 3 dagen gaan begroeten. En dat is ook misschien wel interessant om te zeggen, dat zijn zeker niet alleen ondernemers uit Venray en Venlo. Dat zit echt door heel Limburg en Oost-Brabant. Dus dat begint aan de kop van Noord-Limburg tot het zuiden, tot aan Land van Kuik, plaatsen als Deurne, Helmond. Dus dat is een stuk breder dan puur het Venrayse. Dus En dan is het 8 oktober. De lamp gaat uit. De lamp gaat uit. Wanneer is die beurs voor jou echt geslaagd? Nou goed, als alles zoals we het nu samen bedacht hebben met onze klanten, de exposanten en bezoekers gaat lukken zoals het er nu uitziet, ben ik heel blij. En uiteindelijk is het belangrijkste dat de exposanten en de bezoekers content zijn. Dan ben ik het ook. Dus daar hopen we op. Nou, ik wens jou daar heel veel succes bij. En alle mensen die het evenement gaan bezoeken, wens ik uiteraard heel veel plezier. Dankjewel, Robert. Dankjewel. In november start de Food Battle in Venray. Samen in actie komen om voedselverspilling tegen te gaan. 2 supermarktondernemers doen hier ook aan mee. Guido van Dijk van Judith en Guido van Dijk hier uit Venray van de Plus. Ja. Dat zou ik bijna vergeten. En Michael van der Leij van Coop IJsselstein. Ja. Welkom heren. Ja, de Food Battle. Wat is dat? Ja, de Food Battle is een initiatief van de gemeente Venray in samenwerking met de Universiteit van Wageningen. Om het maatschappelijk belang van het stukje voedselverspilling, wat op dit moment een hot item is in het gehele land, onder de aandacht te brengen. En daarin zijn Guido en ik benaderd om daarmee de kar te gaan trekken. En een voortrekkersrol te gaan vervullen met onze branche als supermarktondernemers. Want het is niet jullie initiatief. Het initiatief ligt bij de gemeente Venray, klopt dat? Ja. Het is een initiatief om met onze klanten, de particulieren, zo maar even zeggen, de bezuiniging, de verspilling tegen te gaan. Wij willen daar graag aan meewerken. Maatschappelijk belang is voor ons erg belangrijk. En daarom willen wij graag ervoor zorgen dat er zoveel mogelijk mensen aan meedoen. Want is het echt nodig om de mensen een beetje op te voeden hierin?
Ja, wat is nodig? Ja, de cijfers liegen er niet om. 50 kilo, 50 kilo per persoon per jaar. Met een waarde van €150 wat we gemiddeld per persoon in Nederland weggooien. Ja, en alles wat we weggooien is toch zonde. Dus ik denk wel zeker dat er een noodzaak is om dit item aan te pakken. Ja, want waarom is het thema voor jullie zelf zo belangrijk? Dat je hier aan meedoet? Ja, wat we net al zeiden, maatschappelijk belang, het maatschappelijk verantwoord ondernemen. Ja, dat staat bij ons in een hoog vaandel. En wij vinden het belangrijk daar een goede move in te maken. Een steentje bijdragen in die ontwikkeling. Ja. Het initiatief komt vanuit de gemeente. Ik heb hier een quote van onze wethouder Ike Busser. Hij zegt: we willen het onze inwoners zo makkelijk mogelijk maken om zo min mogelijk voedsel te verspillen. Dat is mooi dat die wethouder dat zegt. Ja. Jullie mogen dat dan gaan doen. Ja. En hoe gaat dat er dan dadelijk uitzien bij jullie in de winkel? Wat kunnen mensen verwachten? Heel veel. Ja, en niet alleen bij ons in de winkel, maar bij ons in de winkels komen denk ik toch gemiddeld een 10.000 tot 12.000 klanten in de week over de vloer. Die middels een stukje signing voor de schappen bewust worden gemaakt van wat bewaartips. De maatbeker. En signing dat is? Want, sorry, ja, vakliteratuur in de, maar inderdaad dus de aanduidingen op het schap. Met een stukje slim bewaren, een koelkast, een doorsnee keukenkoelkast staat niet op 4 graden. En elke temperatuur graadtemperatuur dat die hoger is, is het bedervingsproces wordt alleen maar eerder in gang gezet. Middels een maatbekertje die de deelnemers krijgen. Maar als die koelkast een graadje koeler moet, dan kost dat wel extra geld. Ja, dat klopt, maar het is of en nou, hè. Het is dus de keuze maken. En als we koelkasten hebben ook een goede energiewaarde. Ja, dat is wat dat betreft altijd goed geregeld. Nee, wat hebben we nog meer? Een stukje bewustwording door personeel. Social media is dadelijk een hot item wat daarin gebruikt wordt. Want het personeel dat krijgt de opdracht van jullie om mensen aan te spreken, om dingen met ze te doen. Waar moet ik aan denken dan? Nou, we gaan ook een demonstratie in de winkels verzorgen om de aandacht te trekken en het moment te gebruiken om te laten zien van wat gebeurt er nou eigenlijk in de keuken en waar zou je op dat moment uitgelegd de meeste besparing al kunnen bereiken. Ja. Ja, als je het simpel hebt over het laatste restje rijst wat je nog niet opeet na je maaltijd. Ja. Als we dat eens kunnen besparen, waar dit overigens een perfecte... Ja, want jullie hebben wat dingetjes meegenomen. Ja. Wat is dit voor een maatbekertje? Ja, dit is een maatbeker die op verschillende componenten aangeeft hoeveel je per persoon kunt gebruiken. Als ik nou even hier voorlees couscous. Als je voor 1 persoon couscous gaat afmeten, dan moet je hem zo hoog vullen. Ja, ja. En gemiddeld genomen nemen de mensen dus iets meer. Juist, juist. En daar zit al de eerste winst. Het is een campagne vanuit de gemeente. Kunnen we vanuit de gemeente ook nog dingen verwachten? Want bij jullie in de supermarkt hartstikke mooi. Kunnen we van de gemeente ook nog wat verwachten? Ik had eigenlijk iemand van de gemeente hier ook aan tafel verwacht wellicht. Ja. Ja, nou de gemeente die gaat het ook promoten op andere, met name social media wat Michael net al zegt. Ze gaan ook op de wereldmarkt, zeg ik uit het hoofd, de boel promoten. Ja. En ja, volgens mij is dat een beetje... Ja, het initiatief ligt wel echt bij de ondernemers en bij uiteindelijk de mens zelf. Ja, want wanneer is die food battle? Wanneer gaat het precies plaatsvinden? Van 9 tot en met 29 november. Ja, en de mensen kunnen zich dus middels Facebook of via internet opgeven, foodbattle@venray.nl of in de deelnemende winkels. En dan krijgen ze dus het eetmaatje al cadeau. Ja, en nogmaals, in lokaal gaan we dit gewoon optimaal benutten. Ja, want je gaf net aan, en dat vond ik wel interessant, dat het mensen per persoon €150 per jaar kan besparen. Ja. En jullie gaan eraan meedoen. Ja. Snij je jezelf niet in de vingers dan? Zou je wel zeggen zo, hè? Ja. Ja, nee, kijk, uiteindelijk zijn we als ondernemers denk ik afhankelijk van onze klanten. En het is een maatschappelijk probleem wat we dan ook samen op moeten pakken. En dan zullen we daar allebei een steentje aan bij moeten dragen, zoals Guido terecht zegt. En op het moment dat we daar als supermarktwezen daar alvast de grootste hap uit kunnen halen. Want het is misschien wel leuk om te vermelden, de grootste verspiller is nog altijd de klant zelf. Nou, wij zijn daar een kleine speel in, ondanks dat wij als ondernemers denken vaak van... We hebben toch veel weggegooid misschien deze week. Het grootste gedeelte komt nog altijd uit de industrie zelf en bij de klant. Nou, op het moment dat we daar een stukje bewustwording op alle 3 de tredes zeg maar, kunnen maken, ja, dan denk ik dat het voor ons geslaagd is. En dat we daar dan iets op toe moeten leggen. Ja. Het is de uitdaging om het aan de andere kant met het commerciële aspect terug te halen. Ja. Laatste vraag. Het heet de Food Battle, een wedstrijd. Is er ook iets te winnen voor de mensen?
De echte winst zit hem natuurlijk in de besparing die je doorvoert. Dus dat is de winst. Het is ook een beetje een erewinst, hè, want er is ook iemand die het meeste bespaard heeft. Ja. Dat is de winst. Er wordt geen geldbedrag of reis of iets dergelijks weggegeven. Okay. Laten we hopen op een hele succesvolle campagne. Dank jullie wel voor jullie verhaal. Merci. Ja, we hebben het hier net gehad over voedselverspilling. En iemand die absoluut niet heel veel voedsel verspilt, dat is onze chef-kok Hans. En ik ben benieuwd wat hij dit keer voor ons gemaakt heeft. Hans, vertel. Nou Rob, wij proberen iedere dag te doen aan de Food Battle. Vandaag ga ik voor jullie maken een eendenborstje op de huid gebakken met een sinaasappel ketchupsaus en verse sinaasappels. Ik wens jullie een smakelijk eten. Dames en heren, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze jubileumeditie van Venray in Bedrijf aan tafel. En wilt u nu zelf ook een keer aanschuiven aan deze tafel? Neem dan contact op met de redactie van Pelemaas TV. Tot ziens!